Ik maak je dus, Sanemers dus houtschilderijen. Een hele oude foto heb ik hier. Dat is een foto van een oude werf van, weet ik, of misschien wel van 1700. Ik weet niet waar, maar daar ben ik net maar begonnen. Maar het is prachtig mooi werk. Dit hout, dat keep ik dan, dan is het helemaal roeg. En dan wordt het schaafd en dan krijg je het mooi glad en dan krijg je die nerven in en dan lager het hout mee over. Hè? Dat vind ik, en het roekt zo lekker. Hè? Ja, dat is prachtig. Maar joh, heb wat maar hout? Ja. Ja, ik heb wat met hout. Als ik hiermee aan de gang ben, dan ben ik gewoon, ja, ik ben altijd vrolijk, hè, maar als ik hiermee aan de gang ben en door zus was dat staan brengt, dan denk ik, goh, wat is dat dan mooi. Hè? En als je dan het meest kan, dan prachtig, ja, dat stimuleert je echt. Deze die vind ik zelf, maar in het programma maar deze vind ik altijd prachtig. Het famke, daar gaat ze. Guus Meeuwis zingt ook de vet, daar gaat ze. Hè? Ja, hier heb ik een perenij maken, hè? Ja. En heb je zelf ook een vrouw? Nee, ik ben aan het rijden ben ik alleen. Ik ben 3 keer getrouwd geweest en jammer genoeg. Ik moet zien, ja. Maar dan is het wel fijn dat je wat bezig kent? Ja. Zoals het hier staat, in dit werk kan ik me uitleven, kan ik mijn stilte en mijn verdriet verwerken. Hier word ik gewoon vrolijk van. Ja. Maar dit is, ja. Ik ken nooit genoeg dam geweest dat ik met dit werk begonnen ben. Het had mij een soort rijkdom.